Bij TV Boetenpost binnen 2 padelbanen ieperen. Bij de baan bent er op een sponsoren. De iepening waard feestelijk viert. Ja, dan krijg ik van hier dat er nu al 34 nieuwe leden bij kan binnen met de komst van de padelbaan. Dus het slaat hier in Boetenpost wel on, of net? Ja, en we zijn er echt hartstikke blij mee, want hier wil ik nog net op rekenen, want officieel is Joert pas de iepening, maar eigenlijk voor de officiële iepening hebben we dus al 34 aanmeldingen voor nieuwe leden. En net alleen nog padel, daar zet ik wel tennisleden bij. Ja. Oh, zo, dus die ben dan eigenlijk die gaan ook met de padelbaan. Ja, mensen die hier dus lid worden van onze vereniging, die mogen dus en padellen en tennisje voor hetzelfde contributiegeld. En we zijn krijg ik al Joert, dus de iepening, dat is ook wel feestelijk opzet. Wat is hier al je te doen, Joert? Nou, we hebben Joert in ieder geval, omdat uw sponsors, mede dankzij de sponsors, dit al hier voor elkaar komen is, hebben wij een iependag organiseren. En normaal is dit dus een iepeningstoernooi voor alle leden. Maar omdat wij nou de padelbaan hebben, willen we dus graag dat iedereen eigenlijk hier komt. En ik om zo vol mogelijk leden te werven natuurlijk. En er is van alles te doen. We hebben Potje Padel die een clinic verzorgt voor mensen die het padel leren willen. En we hebben uw tennisleraar Arjen Huttema die de tennislessen voor u verzorgt. En die de clinic jouwt voor mensen die nog even tennisje willen. Ik zie een protte enthousiaste sporters. Die binnen hier al jaar om de iepening van de padelbaan bij te wegen op het tennispark in Boetenpost. Ja, er is zeker behoefte aan. Het blijkt al, de club had nu haast 34 nieuwe leden. Alleen nog bij de aankondiging van deze banen. Ja. Dus juist in omliggende dorpen, Burgum, Kolm en Rusterveen dat het al is. Ja. En het had eigenlijk een enorme aantrekkingskracht. Ja. En ik als het in Boetenpost, als centrumgemeente van Karspelen, een belangrijke rol. Ik om de competities mijnwanden te spelen, uitwisselingen. En zo wordt de padel alleen maar groter en groter. Ja, daar ben ik de nodige protesten ben er in eerste instantie geweest vanwege gloedzoelest. Maar ik had helemaal geen idee hoeveel dat nou al gewier. Dus wij kwamen hier langs en daar hingen de vlaggen van die kant of zo'n doek. En we dachten, nou even zien. Ja, dus je dacht niet, maar we even op het hoekje zien. Ja, en er is koffie en heerlijke oranjekoek. Dus wat dat betreft is het prima toe hier. Is het net een concurrentie tussen Kalm, omdat je lekker in de buurt zit? Nou ja, wij zijn natuurlijk wel een concurrent, maar wij zijn ook dankzij Kalm ben wij met padel begonnen. Want wij weten hoe succesvol het er is. Hele trend. Ja, tuurlijk. En wij willen ook graag dat mensen uit Boetenpost die nou in Kalm padellen, eigenlijk we hebben u komen. Want ja, goed, eigen dorp, eigen padelvereniging. Het zou wel mooi zijn dat mensen daar gewoon lid worden. Ja!